Bob de Bouwer, kunnen wij je vragen? Bob de Bouwer, nou en op. Deze auto ziet er nog aardig uit voor een oud barrel. Hij ziet er redelijk uit, alleen het is helemaal niks. Nee, het is niks meer? Nee, hij zit vol options, maar airco en elektrische ramen, maar helaas niks werkt meer. Hoe kom je aan zo'n auto? We hebben bij een zeer betrouwbare autohandelaar uit Enkhuizen mee helpen en hij zei dat het goed weer. Nou, dan geloven we dat maar. Garbage Run, het leukste avontuur voor het mooiste doel. 5 dagen tijd, een heel soort sjen. Het is geweldig om een oude auto voor €400 een heel soort kilometer te maken. In een week tijd, mijn vriend, zo volle mogelijk geld bij me rijden voor de stichting. We zijn van plan om een opvanghuis te bouwen. Dus vandaar het Bob de Bouwer verhaal met stien en cement. Het wordt een opvangtehuis voor wezen en voor tienermoeders. Wat toch een echt groot probleem is daar. Die worden de straat opskopt. En ze kennen eigenlijk niks. Wij proberen dan dat ze daar straks binnen, als ze bij ons binnen 2 jaar een opleiding te aan. Dat ze nooit 2 jaar weer de straat op kennen om zelf een kostje te verdienen. Het eerste moment dan denk je bij jezelf, brandt dit lampje, wat erbij geluid, wat is er aan de hand. En nou, voor hem van tijd, dan ben je er heel gauw aan gewend en hetzelfde aan elkaar. Je bent heel snel weer heel erg makkelijk. Vleien dier hebben we ongeveer 20 keer stilstaan. We hopen dat hier in deze auto meer vertrouwen dan in de auto van Vleien dier.